Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt bij de burelen van Extra. We staan er buiten. Eind vorige week grote afsluitactie van het feest 50 jaar Extra, waarbij mensen hele mooie prijzen hebben gekregen. We gaan nu naar het nieuws van tussen de 300 en 750 gulden voor het inleveren van een wapen. Dat heeft de politie bekendgemaakt. We wisten al dat er een actie zou komen op Curaçao over het inleveren van illegale wapens. Nu heeft de politie de actie Lever je wapen in en red een leven aangekondigd. Die begint op 16 maart. Van maandag tot en met vrijdag tussen 8 uur 's ochtends en 3 uur 's middags kunnen mensen die een illegaal vuurwapen bezitten dit inleveren bij het Openbaar Ministerie. En op die manier kunnen mensen 300 tot 750 gulden ontvangen. En dat bedrag is bedoeld als stimulans om burgers te motiveren hun illegale vuurwapens in te leveren en niet als een manier waarop justitie wapens van burgers koopt. Om te verantwoorden wat er bij de inlevering geld wordt uitgekeerd, moet degene die het wapen inlevert zich identificeren. De bedoeling is dat illegale wapens op die manier van straat komen en het geld is dus bedoeld als een manier om mensen wat extra te motiveren. Pisas houdt ontwikkelingen in de gaten. De minister-president van Curaçao heeft laten weten dat hij de ontwikkelingen op de internationale oliemarkt nauwlettend in de gaten houdt. Als premier is hij verantwoordelijk voor de energieketen van Curaçao. De olieprijs is de afgelopen dagen sterk gestegen door de spanningen in het Midden-Oosten. Premier Pisas geeft aan dat het belangrijk is dat de gemeenschap weet dat op Curaçao de brandstoftarieven niet onmiddellijk veranderen door beweging op de wereldmarkt. De lokale tarieven worden maandelijks vastgesteld, onder andere op basis van de gemiddelde aankoopprijzen. Op dit moment zijn er nog geen duidelijke aanwijzingen voor een onmiddellijke verandering in de lokale tarieven, aldus Pisas. Koning brengt kort bezoek aan Curaçao. Koning Willem-Alexander komt op 18 maart voor een kort werkbezoek naar Curaçao. Zijn majesteit koning Willem-Alexander bezoekt eerder op de dag Aruba, waar wordt stilgestaan bij de viering van 40 jaar status aparte en 50 jaar Arubaanse vlag en volkslied. Tijdens het bezoek aan Curaçao staat de actuele situatie in de regio centraal. 'S Avonds bezoekt de koning een culturele ontmoetingsplek in Willemstad en daar gaat hij in gesprek met enkele inwoners van Curaçao uit verschillende maatschappelijke achtergronden over geopolitieke spanningen in de regio en de mogelijke gevolgen daarvan voor Curaçao en het Caribisch gebied. De regering reageert op vergadering Centrale Bank. De regering van Curaçao heeft gereageerd op een vergadering van de Centrale Bank van Curaçao in Sint Maarten. Het gaat om de vergadering van vermogensgerechtigden. Maar waar ze vooral op reageren zijn beschuldigingen van mevrouw Marinka Gums. Zij is minister van Financiën van Sint Maarten en ze heeft de huidige minister van Financiën van Curaçao, Charles Cooper, ervan beschuldigd zich niet te hebben gehouden aan afspraken die zij had gemaakt met Javier Silvania. De regering van Curaçao laat nu weten dat zij de situatie toch anders inschatten dan mevrouw Marinka Gums. En ze laten weten dat een situatie waarin Sint Maarten als kleinste aandeelhouder het voorzitterschap zou bekleden en tevens de helft van de commissarissen zou benoemen, niet acceptabel is voor Curaçao. Dat heeft een economisch belang van 80% in de centrale bank en Sint Maarten maar rond de 20%. Er mag op deze manier geen blokkades worden opgehouden en geen onhoudbare situaties in leven worden gehouden. Curaçao heeft 80% en kan dus niet zomaar het benoemen van de voorzitter en de helft van de commissarissen in handen van Sint Maarten leggen, zo stelt de regering. Politie pakt fout parkeren aan in Jan Thiel. Zaterdagmiddag ging de politie op Curaçao naar het gebied van Jan Thiel, waar ze een controle uitvoerde op illegaal geparkeerde auto's. Er waren er heel veel van en met behulp van een takelwagen werden enkele van deze voertuigen naar een terrein gebracht dat voor deze controle was aangewezen. Daarnaast waren er ook voertuigen die door de politie in beslag werden genomen en weggesleept omdat hun papieren niet in orde waren. De bestuurders kregen een boete en moesten ook de kosten van de takelwagen betalen. De auto komt in een tuin terecht, dat was afgelopen weekend. De politie van Montaña ging naar de weg naar Santa Catarina om assistentie te verlenen nadat een bestuurder van een Suzuki Swift met een voertuig geslipt was op de natte weg, waardoor het voertuig de controle verloor en vervolgens tegen de muur van een woning botste.
Er werd een ambulance naar de plaats van het ongeval gebracht omdat de bestuurder klaagde over pijn in keel en borst. Uiteindelijk is besloten de bestuurder naar het CMC te brengen voor verdere medische behandeling. Andrew Jones is de eerste sporttoerisme-ambassadeur van Curaçao. De Curaçaose honkballegende Andrew Jones is benoemd tot de eerste Curaçao Sport Tourism Ambassador. En met deze benoeming wil Curaçao de internationale bekendheid van Curaçao via sport verder versterken. Jones is een van de succesvolste honkballers die Curaçao heeft voortgebracht. Zijn carrière in de Major League Baseball maakt hem wereldwijd bekend en tot een inspirerend voorbeeld voor jonge sporters op het eiland, als minister Middelhoff van Economische Ontwikkeling. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Fred Rutte, de nieuwe bondscoach van het Curaçaose voetbalteam, heeft zich afgelopen vrijdag gepresenteerd. En hij gaf aan dat hij dezelfde route als advocaat wil behandelen. Hij zegt er is geen enkele reden om iets anders te doen, omdat de advocaat een zeer kundige coach is en hij wil op dezelfde route doorgaan. Het zou heel raar zijn als ik de boel opeens heel anders zou aanpakken. Dit zei hij erover in de persconferentie. Ik denk dat ik gewoon de route moet blijven bewandelen zoals Dick het ook heeft gedaan. En zelf aanpassen aan de cultuur, aan de manier waarop het toernooi is bereikt. En ik zal ongetwijfeld ook zelf mijn eigen sausje overheen gaan gooien. Ik denk dat het ook niet onbelangrijk is. En ik voel het niet zozeer als druk. Ik zie het niet als een uitdaging en ik denk ook altijd in kansen. En we hebben 3 kansen. Dat is de eerste wedstrijd, dat is de tweede wedstrijd, dat is de tweede kans en de derde kans is de derde wedstrijd. Zo ga ik het ook beleven. Rutte heeft verder zijn staf versterkt met verschillende mensen. Daarmee heeft Curaçao een staf van bijna 20 personen die ervoor moeten zorgen dat Curaçao het goed gaat doen op het WK. Eerst zijn er nog wedstrijden in Australië tegen China en Australië. En in mei speelt Curaçao in Glasgow tegen Schotland. En op 6 juni is de uitzwaaiwedstrijd op Curaçao tegen Aruba. De eerste wedstrijd is tegen Duitsland en Rutte gaf aan dat de fitheid van de spelers heel belangrijk is. En elke wedstrijd is een kans, aldus Rutte. Dan staatssecretaris Erik van der Burg. Die heeft ook zijn eerste persconferentie gegeven. We laten u daar 2 delen van zien. Hij heeft aangegeven dat hij heel veel zin heeft in het nieuwe vak, in zijn nieuwe aanstelling als staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. En hij gaf aan wat de eerste 10 dagen tot nu toe hebben opgeleverd. Zowel de 3 landen als de 3 openbare lichamen heb ik al gesproken met de gezaghebbers, met de gouverneurs, met de 3 premiers uiteraard. En in eerste instantie met 1 gevolmachtigde minister en 2 vertegenwoordigers. Maar sinds eergisteren en gisteren is dat veranderd. Dus vanochtend ook gesproken met de 3 gevolmachtigde ministers. En ik heb erg veel zin om met mijn hele portefeuille aan de slag te gaan. Maar zeker ook met het deel waar u het meest in geïnteresseerd bent. Nu nog digitaal. Maar ik hoop 12 april in het vliegtuig te zitten. En dan ga ik naar Aruba, Bonaire, Curaçao. En dan een kleine maand later, in mei, naar Sint Maarten, Stesia en Saba te gaan. Daarnaast ging het onder meer over Venezuela, want Amerika heeft een hele andere relatie met Venezuela gestart. En wat is de gevolgen daarvan voor Nederland en Venezuela? Dat en meer vroegen we aan Erik van der Burg. U had het net over Venezuela-Amerika. Er is natuurlijk, de afgelopen jaren was er een duidelijke relatie, verhouding tussen Amerika en Venezuela van men accepteerde de regering niet. Nederland stond daar ook achter. Nu is er een situatie veranderd sinds de ontvoering van Maduro. En je ziet dat Amerika heel erg
veel zaken wil doen met Venezuela. Als ik de Venezolaanse media volg, de Amerikaanse minister van Binnenlandse Zaken is net weg geweest. Er was een staatssecretaris. Er komen vertegenwoordigers van allerlei grote oliemaatschappijen één voor één naar Venezuela toe. Ze willen de mineralen uit de grond gaan halen. Vanuit, als ik het zo mag zien, Shell is dan nog met een Nederlands linkje is de enige die ik gezien heb vanuit die kant. Wat is Nederland aan het doen richting Venezuela? Willen wij ook meer handel, meer betrekkingen, betere... Want nu lijkt Amerika alles weg te kapen, als u begrijpt wat ik bedoel. Ja. Nou, op dit moment zie ik geen initiatieven bij de Nederlandse regering, en dan met name mijn collega van Buitenlandse Zaken, dan wel mijn collega van Buitenlandse Handel, richting Venezuela. We zijn natuurlijk wel bezig met het Mercosur-verdrag. Dat gaat over andere landen in Zuid-Amerika. Om te kijken of we daar de handel mee kunnen versterken. Maar wij zijn altijd zeer terughoudend geweest als Europees Nederland richting Venezuela. Omdat wij de regering Maduro niet erkenden. Wij zagen de oppositieleider als de werkelijke gekozen president-elect, zou ik willen zeggen. En nu moeten we kijken hoe dit uitpakt. Dus ik heb in ieder geval geen signalen dat een van mijn 2 collega's op het moment stappen zet richting Venezuela. Maar Nederland realiseert zich dat Amerika een hele andere aanpak heeft op dit moment. Ja, dat is niet alleen op het gebied van Venezuela het geval. Ik zie wel meer verschillen in aanpak tussen de Amerikanen en in dit geval Nederland. Maar op dit moment ondernemen wij in ieder geval geen stappen richting Venezuela. Oké, nog 1 vraag. U heeft gesprekken gehad met de verschillende premiers, met de gezaghebbers, met heel veel mensen al. Wat zijn de belangrijkste punten die tijdens die gesprekken naar voren kwamen? U bent nieuw als staatssecretaris hierin. U heeft natuurlijk met de heer Van Maren gesproken, met andere mensen gesproken. Wat zeggen de premiers van, dit willen wij zo snel mogelijk aanpakken? Nou, de 3 premiers waren alle 3 blij met het aantreden van de nieuwe regering, het kabinet Jette. En hoopten op een betere relatie dan betere relatie voor in de toekomst. Dat is 1. 2 gaven aan mij hopelijk ook snel face-to-face te zien. Dus niet via het scherm, zoals ik nu ook met u doe, maar live. Dus ik heb ook gezegd, april en mei kom ik uw kant op. Er is ook een afspraak in de maak de andere kant op, dat er 3 premiers naar Nederland komen, waarin ze uiteraard met mij spreken, maar dan ben ik niet zo interessant. Dan gaat het natuurlijk ook om het contact met de premier van Nederland. Dus daar hebben we het over gesproken. En verder kijken hoe we elkaar op basis van gelijkwaardigheid als 4 landen kunnen versterken. En uiteraard kwam natuurlijk ook nog specifiek, en dat speelde uiteraard meer bij Aruba en Curaçao, de positie van Venezuela aan de orde. Veiligheid was voor alle 3 de landen een thema, maar bij Sint Maarten zat het wat meer op, hoe moet ik het zeggen? Ik zou bijna zeggen politie-justitie veiligheid. Ja. En bij Aruba Curaçao zat het meer op defensieveiligheid. Ja. Oké. En zoals hij zelf aangeeft, in april komt hij in ieder geval deze kant op. Dan gaan we naar Saba, want die zijn klaar voor 50 jaar carnaval. Wordt dit jaar voor de 50ste keer carnaval gevierd op het kleinste eiland van het Caribisch deel van het Koninkrijk. En de regering heeft een mooie, inspirerende video geplaatst. This summer, Saba Carnival celebrates 50 years. 50 years of culture, 50 years of energy, 50 years of music, culture and pride. From the streets to the stage, the vibes never stop. One big celebration, unforgettable experience, 50 years of Carnival. Join us this July 27 until August 2nd as Saba comes alive. Saba Carnival 50th anniversary. Small island, big vibe, endless fetty.
Misschien leuk voor als u nog ergens naartoe wil eind juli. Dan internationaal nieuws, want er zijn in Venezuela meer politieke gevangenen vrijgelaten. En toen een tiental politieke gevangenen naar buiten liep uit de gevangenis in Caracas, Zona 7, zo heet die gevangenis, riepen ze "Thank you Trump" en "Long live Venezuela", maar dan in het Spaans natuurlijk. Ze omhelzen familieleden die al meer dan 50 dagen buiten kampeerden om hun vrijlating te eisen. Maar het geeft vooral aan dat de politieke gevangenen dolblij zijn met de wijze waarop Amerika zich nu met Venezuela bezighoudt. Dat is allemaal veranderd toen op 3 januari Amerikaanse militairen president Nicolás Maduro hebben gevangen genomen. De bewakers zijn nu blij dat zij vrij kunnen zijn en dat ze mee kunnen werken aan een nieuw en democratisch Venezuela, zo lieten ze weten. Volgens de NGO Foro Penal zitten er nog ongeveer 500 mensen in Venezuela vast om politieke redenen, waaronder militairen en buitenlanders. We houden voor u in de gaten wat daarmee gebeurt, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.